Ja, meesten in Droegeham, wie ben er wij? Alweer de vierde dag van Dogert van in de Warp in Droegeham. Ja, het gaat even raar, maar ik had een ervaren man naast me, Albert Minkema. En die redt een poolbijtje ook wel. Ja, dat had je met beesten, je had ze net in de hand. Kan gebeuren. Ik zei al, we hadden in Droegeham hebben de gondelkoorts. Maar we hadden het concoursie piekkoorts. En onder de meeste te zien hadden de meesten er ik zin in. Albert Minkema, die zet hem nog even te plak. En op zich is dat ik wel eens mooi om te zien hoe zo'n man achter in de ween hiermee omgaat. Ze zijn hartstikke wel onder controle. Bloed al heel lekker rustig. Albert, doe best al diverse keren in Ham West. Ook het concoursie piek. Wat maakt de concoursie piek in Droegeham nou zo leuk? Nou, het eerste is, het is een sterrenconcours en het is een geweldige ambitie. En het is gewoon, het had wat apart. Het is het enige sterrenconcours van Nederland. Ja. En daardoor krijg je gewoon dat het prijsgeld is iets hoger. Maar het komt ook, de beste hinders van heel Nederland komen naar Droegeham toe. En Droegeham had altijd een heel mooi, een proto-kampioenschappen. En dat is voor het publiek natuurlijk geweldig. Je had er ook, Droegeham is een sterrenconcours, daar zijn prijzen te winnen. Wat voor prijzen heb je in je carrière gewonnen? Nou, ik ben reservekampioen geweest, klaar met die 3 vleen hier in Dokkum. Ik heb de finale van de competitie, dat gaat door het hele seizoen. En daar is de finale is altijd in Droegeham. Ja. Die heb ik al een paar gewonnen. Heb ik al verschillende prijzen bij elkaar skarrelen. Ik had al in de gaten, het is een eer om naast jou te zitten in deze sjees, want zo nemen ze dat. Tot slot de belangrijkste vraag. Kom je dit hier op concoursie piek in Droegeham? Ja, ik kom dit hier, ik werd in Droegeham. Mij dit hinder, die start ik dit hier in de beginnelingsklasse. En de finale is dus weer in Droegeham. Dus daar kom ik. En het kampioenschap dekhiesten is ik in Droegeham. Nou, wij hebben dit hier een goedkeurige hiest, Wiemer. En die zal ik dit hier rijden in Droegeham. Okay. Ik wens je in ieder geval een protte succes. Ik zal straks proberen om van deze kar af te komen, want dat valt ik net mee. Ik zal er komen. Ik zal klauteren. Vroeger in BM-hutten deden we dat ik altijd. En naast me had ik hier de vastzitter van concoursie piek Droegeham, Frank Roest. Frank, zo Frank in kwart uur lezen kennen, wat houdt concoursie piek Droegeham in? Nou, het concoursie piek Droegeham is net wat Albert Minkema zei van het een sterrenconcours. Dus men moet zich kwalificeren om in Droegeham te rijden te maaien. En dat maakt het Droegeham heel speciaal. Oké. Want wie ben het enige concours in de omgeving die dat had? Of in Nederland? Hoe zit het precies in elkaar? Ja, in Nederland is het de enige concours wat een sterrenconcours is. Okay. En daardoor hebben we een protte uitstraling. En daardoor hebben we ook 3 Nederlandse kampioenschappen dit jaar. Precies. En dat maakt het heel speciaal. En ik kijk wel, daar komt een hele grote publiek op aan. Zo Frank ongeveer een schatting Jan kennen van hoeveel het publiek er jaarlijks komt? Ja, het is ongeveer een 600.000 mensen wat op zo'n dag bij ons komt. 600.000 mensen, dat vergt natuurlijk wel een hele grote voorbereiding. Doe je hem dat alleen nog met betaalde krachten of bent vrijwilligers die het opbouwen? Hoe we dat in elkaar zetten? We zijn in Droegeham een vrij uniek dorp wat dat betreft. En we hebben protte vrijwilligers en daar hoeven we geen moeite voor te doen. Ze zijn er. Ja. Nou, krijg dus maar de gondelgedachte. Iedereen en ieder vrijwilligers ben er in overvloed. Iedereen wil ik helpen. De volgende vrijwilliger die zoek ik graag in Biel willen, dat is Sietse Veenstra. Sietse, jij doet best al een heel leven lang vrijwilliger bierconcoursie piek. Klopt dat? Ik ben erbij van 1980 al, dus toen die Droegeham. Toen is het concours ik opzet man en van Safie ben ik vrijwilliger. Precies. Dus ook even heel snel rekenen, is dat 30 hier? Ja. En iedereen al een lintje van de koningin uitrekenen? Of hoe zit dat? Nog net, maar daar ben ik net op uit. Daar ben ik net op uit? Nee. Nou, je bent natuurlijk net de enige vrijwilliger op dit moment. Nee, we gaan een hele grote groep vrijwilligers. En die ben nou druk, want die beetje dus het hele concours gebeuren het terrein klaar. Ja. En daar ben we zowat een dag of 4 mee aan de gang. Ja. En dan, als het concours dien is, dan moet het weer oproemd worden. En dat is zaterdag, Jelvertien ben we dan klaar. Ja. En dan ben de oren alle in het feest, maar dan gaan we heel bij. Nou, ik kan me vaststellen dat je dan je nog had. Want wat moet er op zo'n concours opgebouwd worden? Nou, het hele terrein wordt afgezet met
dranghekken en daar worden buizen omheen gezet. Maar op 2,5 meter, 3 meter hechte komen werbuizen. En daar worden reclamedoeken op hangen. En zulke dingen. En alles eromheen, want het is een heel familiegebeuren. En daar is Droegeham zeer bekend om. En dat wordt dus ik alle kleermaker, daar wordt de fietsenstalling en het circus en neem maar op. Alles wordt de vrijwilligersgroep dienen. Ja. Nou, ik vind het in ieder geval fantastisch. Ik een hartelijk applausje mee. Ik kan daar weer het applaus ook zetten. Nou, natuurlijk is John de Hinders al om ons heen rijden. Maar naast Hinders... Oeh. Ja, dit is spannend, hè? De Samaans-presentator. Ik geniet ervan, dat is wel leuk. Maar naast het hinderspektakel, wat Jim hier al live show, maar mij geen hoe het echte concours is, ik zou al komen, Jim weer, ben er ik oren dingen te doen. En dus ik zou Frank Roest even vragen willen. Er ben oren dingen te doen naast het hinderspektakel. Zo hangt Frank Derrik een voorbeeld van jou kennen. Ja. We zijn een concours waar geen entree heft wordt. En we bezieken er voor de hele familie wat voor te maken. En daarom hebben we dus ook een heel familieterrein, zoals we dat nemen. En wat ziet ik al zei, van, er is een circus, ponyritjes, oude ambachten. En ook de laatste jaren hebben we doggy dancing. En daar wordt hier ook nog een demonstratie voor jong. Okay. Dus ja, voor de hele familie is er wat te doen. Ja, precies. Dus voor de band, die kunnen op de ponies rijden. Voor de ouders zijn de oude ambachten aanwezig. Dus voor iedereen is er wat wils. Ja, dat is ook onze bedoeling. Want ja, hinders, dat is toch iets echt voor de liefhebbers. Maar om de hele familie te krijgen, hebben we die dingen ook georganiseerd. Ja, precies. En de entree is gratis. Wij maken stad ik nog Meidseburg. Wie zou je allemaal staan die zo'n doggy dansen, zoals dat het in Engels heet. Ik zal eens even vragen van wat het precies inhoudt en hoe lang dat oefenen wordt. Hallo. Ik vind het wel grappig om te zien, want deze hoen die doet precies wat je wil. Nou, het meeste wel, ja. Het meeste wel. We hebben zelf een hoen die doet dus helemaal niks. Wat ik wil, dat ik een prodderwurg. Nee. Zou je eens een demonstratie aan kennen van wat die hoen al je kent? Dat zou kennen. Ik wens je jou succes hiermee dan. Dank je. Hampie de hamster, Hampie uit de ham. Dus Hampie is een kanjer, de trots van Droegeham. Hij stiet altijd kleer bij alles wat er mag. Hij had zich maar steeds een echte dierenhamster had. Ja, Hampie de hamster, Hampie uit de ham. Dus Hampie de hamster. Dit is een hartstikke mooi om te zien, een hoen die danst. We gaan intussen snel verder. Ik zou normaal vragen om een applaus, maar doorgaan maar net vanwege de hinders. Heel zachtjes. Man, wie ben je druk met een concours bezig en je bent hier een mast aan het opbouwen? Wat is het voor bedoeling? Ja, dat zit voor zitten. Wat ben je hier aan het komen? Maar wie ben piraten? En alles wat we doen, dat is geheim, hè? Dat mij nog net weten. Oké. We gingen vroeger een mast in het circa toestaan, maar toen hadden we eens pakt en ja, dan ben we een land maar in gang. Toen weer gebeurd. Toen weer gebeurd. Want wat is je link precies met het concours? Uw link is dat we alle jaren na het concours piek de laatste 3 jaar een enorme grote feesttent hebben thuis beschikking. Boordevol met artiesten. Ja. En ze huis vragen om er aan mee te werken. En dat slaat het prima. Oké. En ik dit hier dus na het concours werd een groot feest. Welke artiesten komen al hier op te treden? Het concours is op 3 september. De jongens van 8 uur in de feesttent in Droegeham. Ik ga een bladje erbij, dus even net invieren. Maar we hebben Peter en Seije en Smurfke. Dat zijn dus echt onze artiesten. Die zijn altijd bij de strijders. Dat is dus hoesorkest, staat bij te nemen. En dan kregen we er later achterom. Ja, schrik net mensen, want er gebeurt wat. Auke en Ellen. Erwin en Deborah. En Grutte Geert. Ik jij het al. Het is een fantastisch optreden. Mijn pro-artiesten. Het jet erom wij. En de entree is gratis. Dus mensen om na het concours nog zin hebben, een flesje bier, mijn muziek. Ik zou vooral heen gaan. Het wordt leveren trolle vrolijke strijders. We gaan ook snel over naar het filmpje van de dag. En dat gaat goed over rozenkwekerij Harthalt. Je bent hier bij rozenkwekerij Harthalt en het is een unieke rozenkwekerij. Waarom? Dat leidt Johan, de eigenaar, weer straks uit. Johan, allereerst bedankt dat we hier even komen konden. Waarom is dit nou zo'n unieke rozenkwekerij?
Nou, dit is op zich vrij uniek omdat de warmte die het bij de orenkwekerij wordt door middel van aardgas dienen. Ja. En wij krijgen de warmte van bij de buurman via een biovergistingsinstallatie. Het warme water wordt in deze tank opgesleept en dat komt binnen met een heel lange leiding van 100 kilometer langs. Komt er bij die boerderij bij. Hier komt dus die buis. Mij waren Bert de Groenwoerd. Ik sta bij Bert, eigenaar van deze biokerije. Bert, kun je uitlezen hoe het water precies verwarmen wordt? Ja, dat water verwarmt met die bjartels, met die siepels, de sinaasappelskiel. Ja. Dan wordt daar in die trioliet bakt. Dan komt het daar in die vergister. Dat wordt een husseltje, dat wordt mixed. Ja. Dan komt gas weer vrij met methaan. En op dat methaan daar draaien die 2 motoren op. Ja. En die motoren die met kwollen worden, met koelwater. En normaal was het door die Griekse denken boven op het dak kwollen. Maar in dit geval kwollen Johan met motoren. Dat verwarmt Johan zijn kassen mee. Ja. En dan kregen we koud water weer om van mijn motoren. Dus dat is een hele mooie samenwerking en zo worden eigenlijk de rozen van Johan CO2-neutraal maken. Ja, precies. Ooit zie je die restwarmte de lucht ingaan. Ja. En ook kerst er nog wat nuttigs mee doen. Of Johan kan er wat nuttigs mee doen. Zo. Nou, dat lijkt me een heel mooi proces, Bert. Dat dacht ik al. Ja, ik hoop dat we genoten hebben van dit film in ieder geval. Je hebt jij er in de week al jongen dat we een demonstratie hebben van de tennisvereniging en de voetbalvereniging. Het verenigingsleven in Droegham bloedje. We gaan nu naar een andere vereniging, de biljartvereniging. De biljartvereniging bestaat eigenlijk uit 2 aparte verenigingen. Er is een vereniging op Menjejanne, en dat is vooral voor de jeugd. En er is een vereniging op Toonsjanne. Nou, je hebt zo'n nice me al een biljartdemonstratie. Het is natuurlijk net normaal biljart. Ze lezen erbij op de buik en ze proberen je terug te tijgeren en te rollen bij het afstootpunt te komen. En ze natuurlijk punten te scoren. Nou, degene die het alles weet hoe biljart, dat is de man nice me. Geert van der Velde, tevens vastzitter van de biljartvereniging. Geert, wie show je nice dus al een demonstratie? Zo Geert uitlezen kennen wat de spelregels zijn. Nou, dat zijn net zo volle regels, dat is een beetje apart biljart natuurlijk, maar we hebben een paar regels en dat is binnen 15 seconden moet ze bij het afstandpunt wezen. Ze mijn man net hinderen natuurlijk, want ja, die ene moet naar zijn afstandpunt en dan moet ze man net in het paard zitten. En dan kun je maar de grond eigenlijk net rijden, dus daar moet ze hem om denken. Nou, Geert had de puntentelling een beetje in de gaten. Ik houd een beetje in de gaten, Jouke. Ja. Nou, we show ik al Cor van een Fakkel, show weer voorbij komen. Cor is echt wereldberoemd in Droegham. Want het is de beheerder van ons dorpsgebouw. En er is één ding wat een beheerder in het dorpsgebouw goed doen kan. En dat is? Verzwargen voor de meisken. Nee, Cor, dat is drankschenken. Ja, daarom verzwargen. Ik haal je het op. Het is jet klaar, dus ik haal je het op. Ik ga de krijgbestelling opnemen. Ik zet even voor je. Hartstikke mooi. Dan worden die meesten net toostig. Want Trines had het zwedel op een holle jok. De bek is hem als leerd had er doen. Ik weet niet of we dat op televisie rijden kennen. Ik zal het even zien, want Trines is inmiddels aan het afstoten. Ik zal even naar Jetseta. Een Cor Hamster of Cor van der Fakkel. Ik zet al een flesje bier klaar. Jetse, hoe gaat het? Goed, jongen. Stiert het vaar of hoe stiert het? Ik loop er al ook vast in, ja. Hoe stiert het vaar? Ja. En ik ga je, doe best een hele goede biljarter, want toen had een prijs gewonnen aan hier. Ja, jongen, een protocol, hè? Mijn protocol ook nooit zeggen, hè, dat wist. Nou, we zullen even nu naar Trines de Boer. Die is meer met bier drinken bezig als met biljarten. Trines, wat is belangrijker bij hem op de biljartvereniging? Is dat bier of de sport zelf? Ik ga liever beter bouwen dan deze, oké, eerlijk ben. Dat is begrijpelijk. Ik bedoel, je met een protocol qua op stap. Had Trines ik nog een paar leuke anekdotes over het biljarten? Nou, we hadden er 2 man bij, die kan behoorlijk het stompen. We hadden die ons ook wel eens skaten op staan, maar dan leidt alles in de zaal. Tuurlijk, het is een gevaarlijke sport dus. Het is heel gevaarlijk, hè? Als je bij het biljarten moest eerst door de commissie heen. En dan moest de verzekering afsluiten, maar dan komt er net eens bij. Ja, duidelijk, meisje. Ik was hier maar hè. Wie zo even hoe ze doorgaan, die tijger hier om het leven. Deze man krijgt normaal gesproken net zoveel lichaamsbeweging. Dat... Ik weet niet hoe dat nou gaat. Hoeveel is de stand op dit moment, Jetse? 2-0 voor me. 2-0 voor die. Voor me. En wat doet Trines? Het is de bedoeling dat ze met 1 bal bij de orenbal rijdt en dan is een punt. Trines scoort op... Nee, Wennet. Dus dan is Jets aan de beurt. En die tijger er al heen.
Dan even zeggen wat hier doet met de afstoten. Trines leidt op de loer. Hoe op is de concentratie bij Jetse? Ja. Applaus, mensen. Dat is 2-0. Dat is hartstikke mooi. Mensen, ik wens je een grote succes. Trines en Jetse, je hebt maar lekker even terug. Hadden mensen, ik plezier. We gaan nou terug naar onze vaste rubriek. En dat is Daaldersplak. Je had de hele week aan Johan de Jongensvee als jongen. En Joet is er even een interview met Johan de Jongensvee. Wat doet er precies? Hoe komt er aan die gaven? Wie is het nou? Johan, ik heb de afgelopen dagen gezien dat jij heel bijzonder bent. Vertel eens daarover. Ja, ik ben heel bijzonder. Wat kun jij? Vertel daar eens wat over. Ik heb de hypnose van vriendschap en dat is een hypnose waardoor je vriendelijk wordt. Ik hoorde je laatst iets zeggen over hypnose van vriendschap. Wat zegt dat nou precies? Ja, hypnose van vriendschap, ja, daar word je vriendelijk van. En hoe ben je daar nou precies opgekomen, Johan? Dat heb ik bedacht. En waarom vind je dat nou zo belangrijk? Ja, vriendschap is voor mij heel erg belangrijk, omdat er ook wel mensen zijn die akelige dingen doen in de wereld. En jij hebt deze schilderijen gemaakt. En heel mooi trouwens, maar hoe vind je ze zelf? Ja, ik vind ze ook fantastisch. Oké, en wat zien we daarop? Hoe heb je die gemaakt? Die heb ik gemaakt van verf. Kun je er wat meer over die veeën vertellen? Wie is wie? Dat is Bloem, dat is Roxy, dat is Stella, dat is Musa, dat is Flora, dat is Leila en dat is Tekna en dat ben ik. Heb je ze wel eens ontmoet? Vast wel. Ja hoor, ik heb ze wel ontmoet. Nou, hartstikke leuk. En ik zie dat je heel veel fans hebt. En jij staat er zelf ook op, hè? Ja, daar sta ik ook op. Daar. Dus je bent wel populair? Ja. Nou, hartstikke mooi. En wou je nog wat zeggen? Ik hoop dat ik ook bij de Wings Cup kom. Nou, echt geweldig je fantasie hoor. Johan, dat komt vast wel goed. Ja, zeker. En hoe heb je die kunstwerk precies gemaakt? Heb je ze uit je hoofd of uit een boek? Uit de Wings Cup magazine. Oké, en was het moeilijk? Ja, best wel. Maar je hebt ze wel gemaakt. Ja. Dus het is wel gelukt. Ja. Nou, dan ga je vast meer maken. Ja, zeker. Nou, dan wens ik je succes in je carrière. Ja, zeker. Dat doe ik. En laat me maar weten als je een keer echt beroemd wordt. Ja hoor. Oké. Ja, mensen, een hartelijk applaus. Nice hypnose van vriendschap. We hebben Johan de hele week eigenlijk in Johan haar. Kende dus ik ontzettend goed schilderen. Ik vind het geweldig. Daaldersplak sowieso de hele week echt goed bezig. Lekker fanatiek. We gaan nu tot slot naar de laatste rubriek. Dat is de rubriek, een prijsvraag voor het onbekende voorwerp. Het onbekende voorwerp werd ook deze keer omheen geholpen door Hampie. Of net omheen geholpen, ja, keurig, even showen. Mijn assistent. We beginnen allereerst door de bekendmaking van het antwoord van Juster. Wie wil feliciteren Andrea uit Denemarken. Ja, zelfs uit Denemarken zoals naar dit programma. Nee, dat is een grapje. Andrea, die had haar adres net erbij tastgestuurd. Die had e-mailadres wel. Dus toen kreeg even een mailtje van u waarom. En dan werd de prijs alsnog naar die tastgestuurd. Voor €34 te besteden hier in het plaatselijke winkelcentrum. Dan beginnen we naar de volgende prijsvraag. Hampie, zou je hem nou eens een keer omhoog horen kennen? Ja, wat zou dit wezen? We hadden opnieuw 2 antwoorden. Is dit een skep om koeltjes mee te steken? Hampie doet het even van. Is het een turfsteker? Het ziet er wel uit uit. Dat zou ik kennen. Of is het antwoord C een heel simpel apparaat om de tuin mee om te spitten? Wie zou het net weten? Ik zou zeggen, mail het weer naar prijsvraag@drogeham.com en we hopen je weer op een grote inzendingen. Wie krijgt nog even hoe de vrolijke strijders die komen achter Concursie Piekhoorn met een feest, Janne. Naast de vrolijke strijders hebben we nog een speciale gast. En die speciale gast zou graag uitnodigen willen. Want ik denk dat er een best hetzelfde even vaststellen kan. Waar ben je? Ja, dankjewel. Ik ben Foppe Lond en ik ben de vertegenwoordiger van de Friestalige Johnny Cash.
op het concours, net alleen de Friese strijders, maar ook het Friestalige Johnny Cash project. We hebben hier enorm veel artiesten meedoen. Anneke Dauma in het Friestalig en neem maar op. Alle nummers van Johnny Cash en het wordt geweldig. Nou, meestal, er is een reden te meer om opnieuw naar het concours Piek te gaan. Net alleen nog voor de hinders, maar ik zeker voor het spektakel daarna. Ja, wat ik eigenlijk zeggen wil, normaal sluit ik aan met Top Moon, dezelfde tiert, dezelfde plak en dezelfde zender. Wat ik wil zeggen wil, morgen hebben we de brandweer hier. En dat belooft een spektakelstuk te worden. En daarnaast hebben we nog een feesttent. Dus je mag krijgen al wie houden van droegen hammy feestjes. Dus iedereen die op een zaterdagmiddag zin had aan een bierke, live muziek, een hapje van de catering hier en een live uitzending van Dorrit van in Dwarp, mijn meidje wil. Die zoek van harte uitnodigen willen hier in Droegeham. Op nee, zit ik dan wel tot slot. Ik zou zeggen hetzelfde plak, hetzelfde tiert en hetzelfde zender. Nee, ik wil gewoon zeggen, een hartelijk applaus voor Hampie en Meesken. En mochten mensen meer informatie hebben over het project in Droegeham, Dorrit van in Dwarp, ga naar www.drogeham.com. Tevens vind je hem daar meer informatie over het project in Ethiopië. Ik zou zeggen, gewoon Sjen, probeer je een bijdrage, probeer je te steunen in alles wat we kennen. En probeer wie kan net stemmen op dit programma om te stemmen voor Droegeham. Maar ja, iedereen gewoon Sjen man, het belooft een spektakelstuk te worden. Misschien hier het hele decor wel in de fik, wie weet het net. In ieder geval, top man!